Ik had gezegd dat we een keer brandnetelchips gingen maken. En misschien ga je gedacht hebben, dat komt er niet van. Waarom zegt ze dat en doet ze dat niet? Wel, brandnetelchips, dat kan je eigenlijk best maken als het een tijdje niet geregend heeft. Want als de bladen nat zijn en je gaat die in de oven doen, dan wordt uw oven eigenlijk meer een stoomoven. En voor brandnetelchips te maken hebben we meer de kwaliteit van grillen nodig. Dus als je dan gaat stomen en al dat water in die oven, dan gaat dat niet zo goed. Wat is Paul nu aan het doen? We zitten hier op het einde van de tuin. En hij is dus brandnetelbladen aan het plukken. Het mogen alleen maar de blaadjes zijn, want de stengels die hebben een andere dikte dan de bladen. En dus dan heb je zo stukjes in je chips, wat dan niet zo leuk is. Dus alleen blaadjes. En eigenlijk best de bovenste blaadjes. Wij staan hier in een stukje waar dat brandnetel en kleefkruid en bramen zijn. Het einde van de tuin. En Paul heeft dus een zakje in zijn handen. En dat is eigenlijk volgens mij de praktischste manier om het te doen. Toen ik de eerste keer brandnetelchips maakte, had ik die in een mooie mand gelegd. Dan heb ik een olietje klaargemaakt met olie en kruiden. En dan zo een patisserieborsteltje genomen. Allemaal die blaadjes ingesmeerd met dat borsteltje. Die dan allemaal met een pincet omgedraaid. Terug allemaal met dat mengsel ingewreven. En dat heeft uren geduurd. En ik heb dus gewoon een veel praktischere methode. Zodanig dat je er niet op zit om het te beginnen maken. Paul, ik denk dat we er nu genoeg hebben. Dus ik ga het brandnetelzakje laten zien. Paul, hier, want dat is in de zon. Ja. Dus wij hebben dus een zakje geplukt met allemaal topjes van de brandnetel. En wat gaan we er nu mee doen? Wij gaan daar nu... Wacht, hij wil dat eens laten zien. Daarvoor heb je dus wel handschoenen nodig, hè? Om die te plukken. Ja. Oké. We gaan dus nu naar de keuken. Hier komen we dus op een gemaaid stukje met een grasrobot. En James. Ja. Onze grasrobot noemt James. Dat is onze butler. Oké. Neem jij hier over, Paul? Ja. Houd jij vast? Ja. Dus, wij hebben een zakje met brandnetels in. En het is een zakje van de IKEA. Mag ook van een ander merk zijn, uiteraard. Maar het moet een zakje zijn met zo'n dingetje dat je kunt dichtdoen. Je gaat straks zien waarom. Een sluiting dat je kan dichtdoen. Je gaat straks zien waarom. Dan neem je olie die je mag verwarmen. Ik neem nu een druivenpitolie. Je kunt ook olijfolie nemen. De olie die jij wilt. Dus dat is... Wij zijn gewoon van in een natuurwinkel te winkelen, maar door de corona kan dat nu niet en moeten we nu naar de Carrefour. Dus ik heb daar een bioversie genomen. Ja, ik zal hem lezen. Welke olie dat je neemt, dat heeft geen belang. Je giet wat olie in dat zakje. En dan neem je wat Himalaya zout.
En dan wat pepers. En dan de kruiden die jij wil. Ik ga nu kiezen voor wat rozemarijn. Wacht, ik ga zo. Ik heb zo een schoon schepperke. Ja, hier is mijn schepperke. Dus ik neem wat rozemarijn. Vind ik daar lekker in. Dit zijn spaghetti kruiden. Dat is een mengeling. Ik gebruik dat op van alles, behalve ook op spaghetti, maar niet vooral op spaghetti. Wat hebben we nog? Mijn favoriet, dat is Rasellanoet. Rasellanoet. Ja. Eigenlijk zit bij mij bijna overal Rasellanoet in. Garam masala, dat is zo, nou zo nog een lievelingsje van mij. Even in beeld. Garam masala, ja. Zoiets Hare Krishna, dat is ook een masala. Maar dat is een gelere. Dit komt ook van een bij Hare Krishna. Ik weet niet wat dat juist is, maar dat is zo echt een super, super, super lekker kruidje. Is dat toch in de naam op? Ja. Ik denk dat je dat alleen bij Krishna kunt vinden. Ja. In dat winkelje daar. In de Vibhradesh. Als we gaan, dan breng ik dat mee, omdat dat, ja, dat is lekker. Maar... Ik weet eigenlijk niet van wat dat is. Dus Hare Krishna, die hield waarschijnlijk ook van lekker eten. De Krishna, dat is eigenlijk de keukenreligie. Ja. Kijk, dan gaat uw zakje toe. Het is belangrijk dat dat toe gaat. En dan, lieve mensen, is dat gewoon schudden en knijpen. En dus de eerste keer dat ik dat maakte, dan had ik die zo allemaal op bakplaten. Dan had ik zo een bakplaat of drie. En heb ik die dus allemaal daar gelegd met een pincetje. Dan met zo'n sapje met die kruiden. Allemaal met een borsteltje ingevreven. Met een pincetje allemaal omgedraaid. Daar was ik echt een paar uur mee bezig. En dit... Ga even goed. Dus je moet maken dat je olie en je kruiden overal aanwezig zijn. Dan gaat dat gewoon op een bakplaat. En je kunt, als je dat graag wilt, zo blaadje per blaadje doen. Maar ik doe dat gewoon. Ik kieper die erop. Op een bakplaat. Een kwartiertje tot 20 minuten op een oven van 150, 160 graden. Ik heb een etenluchtoven die ook wat krielt. Dus je kunt zo een combinatiestand doen. En dan zijn die super lekker. Ik ga nog een piepklein beetje olie bij doen. Er zit een klein beetje te weinig olie. Het moet... Ja, want dan spikt dat in onze mond misschien. Nee, er moet het moet gewoon dat die kruiden... Kijk. Nee, dat nu pikt dat niet meer. Ja. Heb je dat ooit al eens gehad, dat pikt niet meer? Nee, maar nu dat je dat zo zegt. Kijk. Zo, geschot ermee en nu zit er zeker olie genoeg op. Dat kun je zien. Kijk, nu kun je zien aan dat zakje, er zit olie genoeg op en elk blaadje heeft olie en kruiden. En doordat dat hier dicht is, kun je er met dat zakje eigenlijk als een werkmateriaal gebruiken. Hè. Mm. Kijk, en dan doe dat zakje open, je kiept dat erop.
En je doet dat wat open met een... wat heb ik hier? Oh, ik ga er een vork voor pakken. Kijk, je doet die zo gewoon wat open. Nog eens. Hier zijn er die heel veel kruiden hebben. En hier zijn er die dat wat minder hebben. Dus je kunt er zo nog een beetje bij sturen. Dan leg je dat gewoon, je kunt die één voor één gaan openleggen met een pincet. Als je veel tijd en veel goesting hebt ervoor, dan kun je dat doen. Of je kunt dat ook. Methode Mirjam. Zo. Heel simpel. Even lekker, vind ik. Maar het is wel schoner als je ze één voor één invrijft. Het is schoner, dat is waar. Maar daar zitten echt een paar uur mee bezig. Hier is er ook een die zo nogal veel heeft en dan een die wat minder heeft. Zo. Oké, gewoon in de oven. Kwartiertje. 150, 160 graden. En dan is dat klaar. Ik zet dat zo midden van de oven. En ik neem daarvoor ...160 graden en een kwartiertje en dat is klaar. We zullen straks een foto posten. En ik die dacht dat het plukken van die blaadjes het zwaarste werk was. Ik vind dat helemaal geen werk, dat is gewoon leuk. Maar... belangrijk is, als dat op een regenachtige dag is, dan begint uw oven eigenlijk, dan komt er zo water op uw raam van uw oven en dan is het eigenlijk aan het stomen in plaats van aan het klaarmaken. Misschien kan dat jullie inspireren, want de brandnetel, weet je waarom dat een brandnetel zo prikkertjes heeft? De brandnetel, dat is het gezondste plantje op aarde. En moest hij geen van die neteltjes hebben, dan zou hij al heel lang uitgeroeid zijn. Want dat heeft dus alle goede stoffen in zich. En om dat plantje te beschermen, hebben ze er dus neteltjes aan gedaan. Zodanig dat dat plantje zou kunnen blijven leven. Ik heb hier ook een brandnetelthee staan. Dat is... van de morgen, dus dat is brandnetel en braam. Dat is een lekkere combinatie. Dus jonge scheutjes braam en dan de brandnetel. Ik vind dat een heel lekkere combinatie. Je kunt dat ook van 's avonds te maken, dan is uw thee zo donkergroen. Ik vind dat dat ook wel iets heeft, zo'n kleurtje. Oké, misschien inspireert het jullie om ook eens brandnetelchips te maken en om de brandnetel als een waardevolle plant te beginnen zien. Want er zit echt, je moet eens op Google zoeken wat dat er allemaal in zit, van fantastische stoffen. De brandnetel is echt superfood. Dag!